Hoi, welkom bij deze video over Nearpod. Ik ben Anouk van MBO Media Wijs en ik wil jullie vandaag wat meer vertellen over hoe je in Nearpod interactieve elementen toevoegt aan je les. Nearpod is een edutool waarmee je interactieve lessen kunt maken. Je kunt bestaande PowerPoints erin zetten en vervolgens verschillende inhoud als ook activiteiten toevoegen om studenten te betrekken. Je kunt bijvoorbeeld ook een video erin zetten en vervolgens hier vragen in zetten. Er zijn best wel veel mogelijkheden. Het verschil is bijvoorbeeld tussen Nearpod en een Mentimeter is dat Nearpod echt voor het onderwijs gemaakt is en daardoor ook meer vraagtypes heeft die echt het leren ondersteunen. Nou, wat ik in deze video wil laten zien is specifiek hoe je de interactieve elementen kunt toevoegen. Dus daar ga ik zo naartoe. Maar ik zal eerst even heel snel laten zien een beetje hoe Nearpod eruit ziet. Hier links heb je een menu met je lessen. Alles is in het Engels, want het is een Amerikaanse edutool. Bij reports vind je na een les het verslag van, van die les. Dus kan je zien wat studenten hebben geantwoord bijvoorbeeld. Hieronder zie je alle lessen die je gemaakt hebt. Die kan je ook in mappen indelen. En hier in het midden zie je een blauwe knop waarbij je les kan maken. Of hierboven zie je ook de optie om een les te maken. Als ik even dit pijltje klik, zie je een paar verschillende opties. Je kunt een les maken. Je kunt dus een video erin zetten en vervolgens vragen toevoegen. En je kunt in de les snel één activiteit klaarzetten voor studenten. In deze video gaan we verder kijken naar een les maken. Je krijgt dan dit scherm te zien. Zoals ik aangaf, kan je een bestaande PowerPoint of een PDF in Nearpod zetten. Dat doe je gewoon door hier bestand te uploaden of het bestand hierheen te slepen. Je slides komen dan in de les te staan. Belangrijk om te weten dat je moet zorgen dat je PowerPoint helemaal klaar is. Want je kan in Nearpod geen veranderingen meer aanbrengen. Dus je kan niet nog een stukje een tekst veranderen of een DT-fout weghalen. Dus je moet echt zorgen dat je PowerPoint helemaal klaar is voordat je hem hier inzet. Want ze komen als het ware als afbeeldingen in Nearpod te staan. Je les geef je hier een naam. En vervolgens gebruik je deze knop om activiteiten toe te voegen. Ik wil in deze les laten zien hoe je een aantal interactieve elementen kunt toevoegen. Ik ga er 2 of 3 laten zien. En verder denk je dat het vooral fijn is om zelf te gaan ontdekken. Om een activiteit toe te voegen klik je op deze knop. Je krijgt dan dit pop-up schermpje. Je ziet hier 2 tabbladen. Content, inhoud, activities, activiteiten of vragen. Op de content, dat zijn dus inhoudsslides die je kunt toevoegen. Dat ga ik in deze video laten zien. Activities laat ik in de volgende video zien. Je ziet hier dus meerdere opties staan. Nearpod, zoals ik al eerder aangaf, is een Amerikaanse app. Dus sommige inhoud is heel erg gericht op het Amerikaanse curriculum, sowieso Engelstalig. Dus minder praktisch voor ons, maar er zijn nog genoeg opties die wel leuk zijn voor ons om te gebruiken. Laat in eerste deze zien. Met deze optie krijg je dus een slide. Als je een PowerPoint hebt toegevoegd, zal je deze optie waarschijnlijk minder gebruiken, omdat je je inhoud, je tekst, heb je er al in staan. Maar als je een les maakt van niet, zeg maar, dan is het een hele handige. Je kunt hier een titel toevoegen. Je kunt tekst toevoegen. Je ziet hierboven opties voor afbeeldingen. Achtergrond kan je veranderen. Je kan video en audio toevoegen. Er zijn heel veel verschillende opties. Je kunt de layout van de slide aanpassen. En nee, zo kun je dus een slide toevoegen. Klik dan op save. En je komt terug in je les. Nou, dan gaan we weer hierop klikken voor de volgende. Je kunt een video toevoegen. Je hebt een paar opties om video's toe te voegen. Zoals ik al aangaf, is het een Amerikaanse app. De video library hebben we geen toegang toe. Maar je kunt heel eenvoudig een video toevoegen met een YouTube link. Of je kunt een eigen video bestand hierin uploaden en vervolgens erin zetten. Ik heb voor nu een YouTube video klaarstaan. Ik sta nu in mijn les. Wat ook nog leuk is aan Nearpod, je kan dus ook echt alleen een videoles maken.
Maar je kunt zelfs ook in je presentatie een activiteit toevoegen. Dus dan kan je bijvoorbeeld ervoor kiezen, hier is een interessant stukje waar ik even wil checken of de studenten nog opletten. Klik ik hier op Add Activity en dan kan ik een open vraag of een multiple choice, dus een meerkeuzevraag, invoegen. Dan komt er op dit punt in de video een vraag voor de studenten zichtbaar. En daarna speelt de video weer verder. Ik sla hem hier weer op. En de video staat nu als tweede slide in onze les. Ik wil er nog een paar laten zien. De slideshow optie vind ik ook heel leuk. Een aantal afbeeldingen, die staan nu ook in mijn les. En ik wil als laatste nog laten zien hoe je een PDF-document kunt uploaden. Dat kan klaarstaan. En die staat hier ook in. Maar om je les op te slaan, klik je op Save en Exit. Je les komt nu bij je andere lessen te staan. Vervolgens kan je deze les openzetten. Live participation betekent als je klassica les gaat geven, dat iedereen tegelijkertijd meedoet en jij door de slides heen klikt. Je kunt hem ook student paced openzetten. Dan kunnen studenten in hun eigen tijd, op hun eigen tempo, door de les heen werken. Ik ga nu klikken even op preview. Dan krijg je de les te zien zoals die er voor studenten uitziet. Nou, hier zien we de eerste slide van de les. Mocht je nu tijdens het bekijken nog iets willen aanpassen, dan kan je altijd hier op edit klikken. Je kunt ook in het hoofdscherm van de lessen, kan je ook altijd nog aanpassingen maken voor je les. Klik op de volgende. Hier zien we de video. Die kan ik afspelen. En zoals je ziet, als de video bij deze komt, komt hier de vraag tevoorschijn voor de studenten. Dit was de slideshow die we erin hebben gezet. Dan komen de foto's hier te staan. En hier hebben we de PDF. Ik had er een artikel in gezet. Die kunnen studenten dan downloaden en bijvoorbeeld zelf lezen. Zo ziet een les in Nearpod eruit. Ik hoop dat jullie geïnspireerd zijn. Veel plezier met Nearpod!